Welcome to Tweelingen. It is the month van Juni en ik moet best zeggen bedankt voor de steun en positive alignment van energy. Oké, de month van juli, tweeling. Tweeling in je huis, geen forward, geen vooruitgang in de month van juni. En dit heeft mee te maken met negative forces controlling je geld. Dus tweeling, some sort of a problematic situatie met je geld, waarom jullie kan niet vooruit gaan. En tweeling, dat is getrouwd met crave mensen. Deze crave mensen hebben some sort of een geheim. Oké? Science, 6 van zware is de geheim in Waterman. Dit is overheid, dit is geheim in Waterman. Maar dit is een situatie waar deze situatie is dat jullie tweeling, dat is in een relatie. Er is iets dat zit te affect look mensen. Kijk eens op de Aquarian lezen. De Aquarian lezen komt deze twee kentekenen hier bij de duivel en de 6 van zware. De 6 van zware is geheim, maar in deze deck het is over negative forces, de verbruik van science en energy om iets te controleren. En mensen gaan nou recognize wat is gebeurd. Dus als we bekijken, some sort of a new start dat jullie tweeling wil in een corporation institution, het gaat niet lukken. 7 van bokkels, emotionele situatie met vrienden. Dus als we zien de energie van de as van pentacles, jullie tweeling kunnen moeten betalen terug heel veel geld, tweeling mensen. Dus wees voorzichtig. De 7 van bokkel is de energie van de scorpion. En er is een situatie waar een scorpion creëert some sort of negativity, controlling issue, dat heeft mee te maken met je geld. A huge success komt op voor jullie tweeling. This is the Naked House. Naked House is zeer positief. Een nieuw succes. Heel veel van jullie tweeling dat gaat aan thuis een huis kan kopen. Het is een ja. Dus je krijgt goed nieuws te horen. Maar de energie van de energie van uitgaan is niet goed, oké? Sommige van jullie tweeling kunnen ongeluk krijgen. Dus wees voorzichtig. Verdriet over some sort of a rechtszaak. Verdriet voor tweeling, dat is in een relatie met de crave. Je gaat even recognize dat de crave had some sort of a affair met een steenbok, oké? Dus als je bent getrouwd met de crave, je komt daarachter. Verdriet is in de huis. Waar heel veel van jullie tweeling had gehoopt voor some sort of a new start, oké? Maar het gaat niet lukken. De energie van negative forces blok je financial situatie, maar een oplossing komt omdat mensen gaan recognize wat een jong stiermaker of steenbokman heeft gedaan. Dan zien wij in je huis iets met auto. Ik ken auto-ongelukken, ik ken auto-issues, ik ken auto-problemen dat komen op, maar vooruitgaan gaat het niet. Heel veel van jullie tweeling dat is in een relatie met de crave. Je gaat recognize dat deze crave, door deze crave drain je financially, oké? Die drain je gewoon financially. En als je bent getrouwd met deze crave, je gaat recognize dat deze crave have some sort of a negative forces that have you under control, oké? En dat affect je portemonnee. Dan we zien de energie van de 3 van Pentacles. Iets met een weeskal. Some sort of a contract. Dat was niet gebaseerd op fighter. De geheim van een weeskal is nou out. Mensen recognize de leugens van een weeskal en een tweeling. Oké, mensen is nou van op de hoogte en zie de leugens en deceptiveness van een weeskal. En communicatie is nou boven water. En een visperson gaat nou recognize de leugens van een situatie. Mensen nou recognize wat een kreefvrouw heeft gedaan. Een corporation institution krijgt inzicht over wat een kreefvrouw heeft gedaan. En recognize dat een kreefvrouw manipuleert jullie tweeling. Okay, a kreefvrouw have some sort of a negative forces that control jullie tweeling. And this is a kreefvrouw vanuit het buitenland. En nou mensen nou recognize that there's a kreefvrouw vanuit het buitenland of gemastermind some sort of a plan
en creëert een heleboel. De leugens van deze persoon is nou boven water gekomen. En jullie tweeling gaat nou op te komen en recognize hoe je bent control. Hoe je bent zo gecontroleerd. En wat is gebeurd. De energie van de 7 van Bokkel. Ik zie een nieuwe start. Ik zie dat jullie tweeling gaat op zoek naar oude kennis. En ik zie dat de verdriet wat je meemaakt met de corporation institution, dat gaat oplossen en goed komen. De 3 van Bochel, mensen nou recognize the energy van de 3 van Bochel is dat je have success. Jullie tweeling is een successful maand, oké? Een successful maand, maar reis gaat niet goed voor jullie. En je portemonnee is ook niet goed. En dit is voor tweeling dat is getrouwd met kreefmensen. En ik weet het niet, tweeling en kreefmensen zijn altijd getrouwd omdat ze zijn geboren in dezelfde maand. Maar ze zijn niet compatible. Nee, het is niet een match, oké? Stier en kreef, tweeling en boodschatter. Dus als je bij de tweeling op zoek naar een relatie gaat, even op zoek naar een boodschatter. Want ik kreeg ook dat jullie zijn in dezelfde maand geboren. De ene mensen is de kopsmensen, omdat de kopsmensen is 5 dagen daarvoor, de eind van die andere. De zodiac sign, dat is de enige mensen dat kan samen, maar voor de rest niet. Huge succes over een jong stiermaker of steenbokman. Omdat die nou recognize wat een jong stiermaker of steenbokman heeft gedaan. Geen goede nieuws voor een waterman persoon. En mensen gaan nou krijgen inzicht. Een vispersoon krijgt inzicht over wat in een corporation institution heeft gedaan. En wat een jong kreefvrouw heeft gedaan in een corporation institution. Oké? Dus de waarheid is nou boven water, omdat mensen krijgen inzicht en recognize dat deze kreefvrouw, dat is getrouwd met een tweeling. Geen vooruitgang voor deze persoon, omdat deze persoon reisdocumentatie of informatie is niet voor ze. Oké, die mensen nou recognize dat deze persoon leeft of loopt onder iemand onder reisdocumentatie of identity. Deze vrouw, dit is een kreefvrouw van uit het buitenland. En daar die gaat ze recognize dat de energie van de as van Pentacles is some sort of a new start. Dat jullie tweeling gaat best wel krijgen. Maar je geld is doorverbonden door de dove. En wanneer we zeggen, want de dove is in de tweede huis. This is the tweede huis. Oké, dus je hebt de eerste huis, which is jezelf. Jullie tweeling zit over geld na te denken van wekens dat je geld is in problemen. En dit is alleen voor tweeling dat is getrouwd met een kreef. Omdat deze kreefvrouw is in problemen met een overheid institutie over documentatie wat deze persoon moet opleveren. En heeft geen documentatie van deze persoon en leven onder iemand anders informaties. Dus wat gebeurt nou? En is alleen voor tweeling dat is getrouwd met kreef. Omdat de kreef, een leeuw en een tweeling have some sort of a fraud. En deze zijn buitenland mensen. Dus een tweeling en een leeuw, een kreef, have gefalsified informatie om in Nederlands terecht te komen. En dit is over reisdocumentatie, auto, rijbewijs. En mensen nou recognize dat deze mensen is en hebben hetzelfde informatie. Off-the-ground informatie. En doordat jullie tweeling, dat is getrouwd met deze buitenlandse kreef, have falsified some sort of a documentation. En nou een corporation institution zit om te bekijken de informatie en recognize dat het was iemand anders informatie. Oké? Dus hier zie je dat ik kan met de belastingdienst dat deze kreefvrouw moet een heleboel geld even gaan terugkrijgen. Omdat deze persoon leeft onder iemand anders naam. Neem een heleboel geld of dingen heel veel geld onder valse documentatie. En die gaat het nou recht zien.
Omdat een weeskal gaat het nou allemaal uitzoeken en recognize dat deze kreefvrouw had de waarheid niet gesproken. Nou, ik ken een oude of een jonge, maar het is een kreef dat jullie tweeling zijn getrouwd met. En deze grote problemen. Jullie tweeling wil een nieuwe start krijgen, omdat jullie tweeling gaat zorgen dat deze situatie wordt opgelost. Maar je portemonnee wordt verbrand door deze problemen. Oké? We gaan het even bekijken. Iran wil some sort of a new start met jullie tweeling. Jullie tweeling besloten nee. In de tweede huis tweeling, wie gaat effect hebben met financieel geld is die tweeling dat is getrouwd met een kreef. Oké? Voor de rest van jullie zijn goed. Dan some sort of a reis dat jullie tweeling had gepland voor, het gaat niet lukken. Van wekens door some sort of a rijbewijs of identity of informatie, paspoort van je vrouw, dat gaat creëren problemen voor jullie tweeling. Mensen gaan nou recognize dat deze kreefvrouw een weeskal nou krijgt inzicht, want de weeskal was echt verdrietig over haar situatie. Een weeskal nou krijgt inzicht en recognize dat deze kreefvrouw heeft gemanipuleerd haar situatie door negative forces te verbruiken. In de friendship van huis, heel veel van jullie tweeling gaat terug naar je oude kennis. Op zoek naar je vrienden en kennis is zoiets als je wordt verlossen van een control dat je vrouw of je partner had je onder. Een nieuwe start komt met een nieuwe woning. Een nieuwe start in het dagelijkse leven komt voor jullie tweeling. In de huis van huwelijke zorgen is verdriet voor tweeling dat is getrouwd met een Leo, een ander tweeling of een kreef. Verdriet omdat soms soort van scheiding, rechtszaken kunnen bijkomen. De geheim van wanneer de energie van de 3 van zwaarden, het is de energie van Saturn verandering van some sort of documentatie, rechtszaak en zo gaat best wel opkomen. A corporation institution hebben een situatie onder controle, wat het heeft mee te maken met een Scorpion corporation of zo, en mensen nou recognize wat is gebeurd omdat die krijgt documentation en informatie. De 3 van Bokkel. De 3 van Bokkel is huge success. Absolutely huge success. Communicatie komt op omdat mensen nou krijgen inzicht over een crave. En some sort of communicatie komt uit over een crave. Oké? Dus de 3 van Bokkel is Mercury in communicatie. Want a crave wil some sort of a new start met jullie tweeling. Maar ik zie dat je zit daar om te twijfelen. Is dat wat je wil? Oké? En luister naar je eigen intuïtie. Als je intuïtie zegt nee, dan het is nee. Venus in een Scorpion. Dus Venus in Scorpion is met de energie op Venus in Scorpion. Sommige van jullie tweeling gaat verliefd op een Scorpion. Of verliefd op een Scorpion dat is een vriend of een kennis. Oké? Dus Venus is in Scorpion. En ik zie verliefdheid op een Scorpion of een kennis. Oké? Dan wanneer we bekijken work is vooruitgaan. Work is good. Work voor jullie tweeling is best wel positief. New starts. Sommige van jullie kunnen een nieuwe baan gaan even krijgen. Dus dat is best wel positief. Dus de 10 house is altijd over work en career. Vooruitgang in het leven. Dat is good. In de house van de waterman. Geen steun. Geen succes. Voor een waterman. Sommige van jullie tweelingen en een waterman have some sort of issue. Sommige van jullie tweelingen wil some sort of a new start or new beginning met de waterman. Het gaat niet lukken. Er is iets, het heeft niks mee te maken met jullie tweeling. Het heeft mee te maken met een situatie met een Leo en een waterman. Er is geen victory voor een waterman. Oké? Kijk, issues met weeskal en waterman. Want deze zijn je zodiac zus zijn.
geen succes voor een waterman. A corporation nou recognize wat de waterman heeft gedaan. En ik weet niet wie is deze waterman. Het is zoals de waterman een lei en een weeskal deed iets dat was niet boven water. En communicatie leven op heel veel informatie. De term van zware informatie komt uit over een situatie, een corporation, recognize iets over een waterman person. Geen succes voor deze waterman person, omdat die gaat recognize dat some sort of informatie was veranderd. En de waarheid is nou boven water. Deze situatie met de 8 van zware. De 8 van zware hebben mee te maken met Jupiter. Geen geluk voor jullie tweeling. Geen geluk voor jullie tweeling. Vanwege a corporation gaat nou recognize een situatie. Dus daar de energie van jouw huis. Je geluk is in de 9th house. Oké. Omdat ik zie Crave probeer met jullie om te praten over een situatie. En daar lag je geluk in deze huizen. Oké. Dames en heren, ik hoop dat dit helpt. Heel veel van jullie komen achter some sort of a karmatic situatie dat was hand de hand. Ik vind het jammer met de situatie van jullie tweeling, omdat jullie tweeling verdient het niet. Ik vind dat jullie tweeling heeft, hoe zeggen we dat, gewoon met de onjuist niet de goede mensen in aanraking binnengekomen. En vandaar een situatie met een jong stiermaker of stenbok kom je daarover. Geen win voor deze jong stiermaker of stenbok. Deze jong stiermaker of stenbok is tussen de leeftijd van 18 en 40. Geen succes voor deze persoon. Mensen krijgen inzicht en recognize wat deze persoon heeft gedaan. Dus geheim in waterman is nou boven water gekomen. Oké, tweeling. Jullie tweeling kunnen het achterkomen dat de Crave sprak de waarheid niet. Ik ken informatie en sommige van jullie gaat recognize dat de waterman had heel veel geheim. Een waterman had heel veel geheim en daardoor geen succes voor een waterman, omdat de corporation institution heeft heel veel inzicht over deze persoon en weet wie deze persoon is. Namaste, tot de volgende keer.